Het stadje Workum ligt in de zuidwesthoek van Friesland en is een van de oudste stadjes van deze provincie. Workum heeft voor iedereen genoeg te bieden, van museum Jopie Huisman tot gezellige terrasjes en van gildebaren tot natuurwaarden. Een wandeling door het oude centrum is een attractie op zichzelf. De vele schitterende monumenten en geveltjes staan in rijen naast elkaar. Maar ook de natuur rondom het stadje is zeker de moeite waard. Je kunt prachtige natuurwandelingen maken en fietsen langs de Friese IJsselmeerkust of door de kleine dorpjes en gehuchtjes in de omgeving. En na al die activiteiten kun je genieten van de verrukkelijke Friese gerechten in één van de gezellige restaurants in Workum. Friesland ligt niet echt om de hoek, dus ben ik op zoek naar een leuke overnachtingsplek. En volgens mij heb ik die hier al gevonden. Hallo. Hey, hoi. Kom dag. Binnen. Nou, dankjewel, dankjewel. Een prachtige locatie heb je hier, zeg. Dankjewel. Te gek. Ja. Goed geregeld. Dankjewel. Heel mooi. Ja, en het is ook niet echt een bed and breakfast wat ik gewend ben, want wat is hier nou anders aan? Het verschil is dat er meerdere mogelijkheden zijn. Dus we hebben losse kamers die te huur zijn met een overheerlijk ontbijtje 's ochtends. We hebben appartementen die zijn te huur, maar je kunt ook alles in één huur als een familiehuis. Dus je kan hier met zo'n 20 man slapen. Ja, en een keuken? En... Nou, dat is natuurlijk uiteraard gezellig om met iedereen te gaan koken en te gaan eten. Dat is ook een uniek verschil ten opzichte van de rest. Ja, ja, okay. Absoluut. Heel goed. Hey, en ik heb een dagje Workum achter de rug. Hartstikke gezellig, prachtig stadje. Maar ik ben op zoek naar een slaapplekje. Moet ik dan de hele tent hier afhuren of kan er ook één kamertje? Eén slaapkamer is uiteraard mogelijk, ja. Nou, hartstikke. Kan ik een thema uitkiezen of is het allemaal hetzelfde? Nee, ze zijn niet allemaal hetzelfde. De kamers zijn vrij groot opgezet. Ze hebben allemaal eigen badkamers, luxe badkamers. En ze zijn landelijk ingericht, dus echt in de stijl van de boerderij. En vooral aangekleed met moderne kunst. Dus dat is een extraatje wat wij hier op de boerderij doen. En waarom ben je eigenlijk een bed and breakfast begonnen? Ja, dat is een goeie. eigenlijk als een grapje. Het was bestemd voor onze eigen vrienden en familie om over te laten komen. Maar dat is eigenlijk niet meer mogelijk omdat we bijna altijd vol zitten. En waarom in Workum? En waarom in Workum? Workum is een leuke stad. Ik ben Friesin van afkomst. En er gebeurt hier veel. Veel toerisme, veel watersport. En daarom is het natuurlijk leuk om hier een B&B te beginnen. En mocht ik een keer zakelijk willen huren met een stel, kan dat ook hier? Uiteraard, dat doen we ook. En waar is dat? Dat is hier verderop. Dat zal ik wel even laten zien. Laat zien. Goed. Heel leuk. Ah, maar dit is prachtig. De kunst. Ja. Heel goed. Mooi, hè? Mooi. Zeker mooi. Is daar ook een Fries woord voor? Mooi? Ja, creus. Wat? Creus. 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 Nou, mooi is het zeker. Hey, ik ben wel benieuwd naar mijn bed. Ja, zullen we even gaan kijken? Nou, heel graag. Laat zien. Ja, kom mee. Joep. Perfecte manier om een dagje Workum af te sluiten. Ik zou zeggen, lekker eten.